Goedemorgen Jolien. We zijn ongeveer 4 maanden na je gelaatsoperatie, je FFS. En ik heb een paar vragen. En de eerste is, welke problemen had je eigenlijk waarom je die operatie hebt laten doen? Voor mij was het vooral een probleem voor in publiek. Het was een beetje moeilijk voor mij om in publiek soms als vrouw over te komen. Vooral als mensen mijn profiel zagen. Dus ik probeerde zo altijd, als ik met mensen sprak, altijd recht in het gezicht te kijken. Maar dat was soms moeilijk als je in groep waart. Mm-hmm. En ik merkte dat dat voor mij nogal vrij vervelend was. En daarom dat ik dan gekozen heb van deze operatie te laten doen. En waarom heb je ze hier laten doen? Ik heb meerdere plaatsen bekeken, maar ik heb hier gekozen ook omdat mijn endocrinoloog dat aangeraden had. Mm-hmm. En ik had foto's gezien op de websites en een paar van die filmpjes ook. Mm-hmm. En ik zag toch goede resultaten en ik had van andere mensen ook gehoord dat er goede resultaten waren, dus daarom dat ik gekozen heb voor naar hier te komen. Mm-hmm. En wat is het effect van de operatie geweest? Voor mij persoonlijk, ik voel mij persoonlijk veel comfortabeler in publieke situaties. Dus vroeger als ik buiten kwam, dan was ik altijd nerveus, dan was ik constant aan het denken over hoe de mensen mij zagen en dat is nu niet meer het geval. Ik kom gewoon buiten en als vrouw en ik denk daar niet meer over na. Mm-hmm. En dat is heel fijn. Ja, dat wil ik geloven. Je hebt hier ook even in de guesthouse verbleven. Kun je daar iets over vertellen? Petra hier, wie de persoon is die daar woont in de guesthouse, dat is een heel vriendelijke. Ik heb daar niet lang geweest, ik heb hier maar 1 dag geweest en dan nog 1 keer 1 namiddag op voorhand. Maar ze zijn hier altijd heel vriendelijk geweest, ook die ene dag dat ik hier was zijn ze altijd heel vriendelijk tegen mij geweest. Als je iets nodig hebt, krijg je dat direct, dus dat was heel fijn. Ja. En kun je iets vertellen over het herstel van de operatie? Voor mij persoonlijk, qua pijn en zo viel het heel goed mee. Dus echt pijn heb ik niet veel gehad. Ik heb persoonlijk zelf wel een beetje last gehad van de narcose. Dus ik daar wel 2 dagen ziek van geweest ben van de narcose. Maar voor de rest viel het eigenlijk redelijk goed mee, achteraf gezien. Natuurlijk een beetje hoofdpijn achteraf, af en toe is een afval gaan nemen, maar voor de rest was het eigenlijk heel comfortabel. Ik heb daar niet heel veel last van gehad. En hoe lang heeft het ongeveer geduurd voordat je je normale leven weer kon hervatten? Ik ben na 3 weken terug beginnen werken. Dus ja, dat is prima hè. Moest je jezelf, zoals je voor de operatie was, een advies kunnen geven? Is er iets wat je anders zou hebben gedaan? ik denk het niet, nee. Oké. Moesten er mensen zijn die graag contact met je zouden willen opnemen via e-mail, omdat ze belangstelling hebben voor een operatie hier? Zou dat mogen? Oké. Dat is heel lief. Bedankt voor het interview. Dat is geen probleem.